Handboogschieten is al een aaie traditionele sport. Suranus bestaat al sinds 1927. Bisonvereniging duizen niet alleen schieten, maar ze organiseren tal van andere activiteiten. Zoals het met de carnavalsoptocht meelopen, speurtochten en andere leuke avonden. Ook al bestaat de vereniging sinds 1927, een eigen verenigingsblad bestaat pas sinds januari 1995 en had toen nog niet eens een echte naam. Later kreeg het de toepasselijke naam Oostbleetje. Zaterdag 6 en zondag 7 juli organiseerde handboogvereniging Suranus de Limburgse teamkampioenschappen. Goedendag meneer Schatterier, hoe zit het handboogschieten in elkaar? Welke regels zien er? Ja, voor schieten het op 24 meter met piel en boog. En de kind dan maximaal 10 puntje rollen. Dus het middelste van de blazoen is geel en dat is dan de teen. Dat is dus het maximaal score, is de teen schieten. Iedereen heeft zijn eigen pielen, eigen boog. Dat is natuurlijk de kunst om elke keer hetzelfde te doen. En zodanig elke keer de maximaal score te willen halen. Organiseert je neven dit kampioenschap en nog andere activiteiten? We hebben nu, wat vorig jaar gewonnen hebben, mogen we dit organiseren. Als kampioen zijn als Titel Haier. We hebben zelf in september ook nog een concours. Er komen nog 24 verenigingen. En in oktober van natuurlijk de Oktoberfeesten samen met de Harmonie. Tila Hendricks en Tini Fennings Hendricks van Suranus worden het weekend daarvoor allebei Nederlands kampioen. Tila wordt Nederlands kampioen veteranen tweede klasse en Tini Nederlands kampioen in de hoogste klasse dames en dit al voor de 4e keer. In eerste instantie van hartelijk gefeliciteerd met het behouden van de kampioenschappen. Ja. Dan heb ik een vraag aan u. Wie komt je eigenlijk op het idee als vrouw zijnde om bij een handboogclub te gaan? Nou ja, wie kom ik daarbij? Dit zit in de familie. Iedereen doet er met. Mijn vader is er met begonnen. Mijn broer, 2 broers zelfs. Dan heb ik er zelf met gedaan. Was de eerste dame die bij de handboog met deed. En ze doen dus in mijn vinger er ook bij voor me. Ik heb 2 zonen en 1 dochter en dat is vandaag. Ja. En wieveel zullen ze eigenlijk moeten oefenen? Wil ze dit eigenlijk echt goed in de hand hebben? Ja, op het moment oefen ik niet meer zoveel. Ik ga het gewoon alleen maar bij om een beetje vorm erin te haaien. Maar als ze begint met schieten, moet ze toch vrij veel oefenen. 2, 3 keer in de week. Ja, dan begint ze ook eens van op 10 meter te beginnelingen. Maar dan gaat ze al op 25 meter wat rennen. Maar dan oefenen ze toch veel en veel wedstrijden schieten. Om echt veel ervaring met op te doen. En dan krijg je dit resultaat dat ze echt zeg maar, bij de top van Limburg met kent. Als ze de schief niet heeft getroffen, gaat de piel erlangs. Na de wedstrijden is het dan ook zeuken geblazen. Ja, kent je me eens precies vertellen wie zo'n boog nou werkt? Want er zitten toch allerlei dingen aan die ik zo niet kan herkennen van dit is een piel en boog. Ja, het voornaamste is natuurlijk het vizier. Met rechts op een blazoen. Ja, daar zit een korrel in. Sommigen hebben een korrel, dat kleine rode puntje. Anderen hebben gewoon een geitje alleen. Dat richt ze met op de roos, op het geel deur. Ja, en voor de balans, de bogen en balanskanaien, daar zitten die stabilisators, noemen ze dat. Dat is gewoon voor de bogen en het balans haaien als ze de piel los. En dan zit een klik erop. De piel die komt hier op die tof te liggen. Die gaat, ja, die gaat dan hier nevens in de button af. Dat is afgesteld dat de piel altijd fijn recht doorvliegt.
En dan komt dan achter de klikker en als de klik zit, dan moet de pier loslaten en hopen dat er dan een teenvlucht. Dat zijn eigenlijk de belangrijkste dingen waar in de boog zitten. En de rest, ja, moet het ook zelf doen om goed te kunnen schieten. Dus gewoon oefening. Ja, door meer te trainen, wie beter dat ze eigenlijk vertrouwen in de boog krijgt en wie beter dat ze eigenlijk kan schieten. En ik zie nog, want je hebt toch allerlei elastieken zeg maar, om je hand zitten. Waar is toch een van? Dit is gewoon om de boog vast te haaien. Want als je schiet een beetje met open hand, dus dan ligt de boog los in de hand. En als ze dan loslaat, ja, dan vluchtigt de boog weg. Maar door dit erom te doen, dan heeft de boog altijd nog vast in de hand, dat de boog niet doet de hand springen. En dit dat is gewoon een armleer. Dat is gewoon dat die pees, op de arm recht, en die pees die komt even neven de arm af. Het is gewoon een idee dat de pees zich niet tegen de armen aankomt. Ja, dat is gewoon een beetje veiligheid, maar echt nodig hebben voor dat niet. Maar het is gewoon een beetje een veiligheid dat de pees niet tegen de armen komt, want dan kan ook het shot een beetje een afwijking van krijgen. Na de wedstrijden wordt de uitslag bekendgemaakt van het kampioenschap. Er waren 2 klassen, de Ire-klasse en de B-klasse. In de B-klasse stond op de 3e plaats Beek, op de 2e plaats Elslo en op de 1e plaats Geleen. In de Ire-klasse was Soranus Boekel de grote overwinnaar, neven Geverik en Hunsel.